Er wordt al jaren praat en nu komt er een onderzoek naar. Een nieuwe spoorverbinding tussen de Rijnstad via Friesland naar Greenstra. De politiek en lobbyorganisaties uit het noorden maken haar al langer sterk voor deze sanierende Lelyline. Die maakt vanuit Lelystad via Emmeloord, het Jereveen en Drachten naar Greenstra. Dat moet zorgen voor een kortere reistijd tussen het noorden en de Rijnstad. Als je kijkt naar de reistijd die we daarmee behoorlijk kunnen verkorten, dan zou men daarmee de problemen kunnen oplossen wat betreft de randstad die ze hebben met het dislimmen van het verkeer. Maar ook de woningmarkt die behoorlijk overspannen is daar. Wij hebben hier de ruimte, dus wij kunnen de Randstad op dat punt helpen. En de Randstad op hun beurt kunnen ons helpen om bereikbaar te blijven en ook een aantrekkelijke provincie te blijven die we zijn. Uit het onderzoek moet bijgelijks blijken wat de kosten van zo'n Lelyline binnen en hoe lang de onlist wordt. In de tussentijd wil de deputaire dat er echt geïnvesteerd wordt om de joerdijstige verbinding via Zwolle sneller te maken. Nou, we hebben steeds gezegd, we gaan ook steeds versnellen op het huidige tracé. Er is vorig jaar in december een motie aangenomen in de Kamer, die is unaniem aangenomen, waarin is gesteld voor 2030 moet er 30 minuten reiswinst gaan komen. Dus ook daar, alles wat we kunnen doen met het huidige tracé, daar zetten we ook zeker op in.